Dames en heren, hartelijk welkom hier in de aula van de Universiteit Maastricht voor de inauguratie van professor Dr. Frank Smeenk, benoemd in de Faculty of Health, Medicine and Life Sciences tot bijzonder hoogleraar kwaliteitsbevordering medisch specialistische vervolgopleiding. En de titel van professor Smeenks oratie is Modern opleiden, oude wijn in nieuwe zakken voor een toekomstbestendige gezondheidszorg. Professor Smeenk. Meneer de rector Magnificus, leden van de Raad van Bestuur van Maastricht Universitair Medisch Centrum en het Catharina Ziekenhuis, leden van het College van Toezicht, hooggeleerde gasten, beste collega's, familie, vrienden en overige aanwezigen, hartelijk dank voor uw komst naar Maastricht om mijn oratie te aanhoren. Vandaag staan de medisch specialistische volgopleidingen centraal, in het bijzonder de vernieuwingen die de afgelopen jaren hebben plaatsgevonden. Na een korte inleiding over de geschiedenis van het medisch onderwijs wil ik u de veranderingen die zich op landelijk niveau hebben voorgedaan en hoe deze zich vertaald hebben op lokaal en regionaal niveau schetsen. Vervolgens wil ik stilstaan bij de verbeteringen die nog mogelijk zijn en tot slot een blik op de toekomst richten. Een goede gezondheid wordt over het algemeen als een groot, zo niet het grootste goed beschouwd. Daarom is het van groot maatschappelijk belang dat wij dokters opleiden die berekend zijn op de taken die hen wachten, namelijk zorgen voor een zo goed mogelijke kwaliteit van de gezondheidszorg en dat voor een betaalbare prijs. In het afgelopen decennium hebben zich op dit gebied belangrijke vernieuwingen voorgedaan. Om deze vernieuwingen te rechtvaardigen wordt er nogal eens een vergelijking gemaakt met hoe deze opleiding in het verleden zou zijn geweest, namelijk hard werken, geen tijd voor reflectie of begeleiding en vooral aandacht voor medische competenties en niet voor de in ons vak zo belangrijke niet-medische vaardigheden zoals communicatie en samenwerking. Dit is echter niet hoe ik mijn eigen opleiding in de jaren 80 heb ervaren. Natuurlijk, wij hadden geen arbeidstijdenbesluit en het was hard werken. Maar dit had wel tot gevolg dat je in korte tijd veel ervaring opdeed en ook de begeleiding op de werkvloer heb ik altijd als ruim voldoende ervaren. Er was voldoende tijd voor feedback, zij het dat deze niet genotuleerd werd, behalve dan tijdens de gebruikelijke jaarlijkse voortgangsgesprekken. Ook was er, zo heb ik zelf ervaren, voldoende aandacht voor niet-medische competenties. Zo werd ik aan het eind van mijn opleiding betrokken bij de ontwikkeling van transmurale afspraken met en de nascholing voor huisartsen. Zo werd ongemerkt gewerkt aan de competentiesamenwerking. Daar kijk ik met een goed gevoel op terug en dit heeft er mede toe bijgedragen dat ik hier nu kan staan. Tot zover mijn eigen ervaringen. Als we vervolgens kijken naar de ontwikkelingen van het medisch onderwijs in de afgelopen eeuwen, dan kunnen we een paar mijlpalen onderscheiden. In de tijd van professor Adriaan Pellerin, de eerste hoogleraar geneeskunde in de anatomie en chirurgie in Maastricht en benoemd in 1738, vond de gezondheidszorg plaats door enerzijds chirurgijnen, die kleine uitwendige ingrepen uitvoerden, en anderzijds door doctores medicinae, die in tegenstelling tot de chirurgijnen vaak een academische opleiding hadden genoten en ziekten van de inwendige organen behandelden. In deze tijd vond het voorbereidend onderwijs voor de universitaire opleidingen meestal plaats in de zogenaamde illustere scholen. Een gymnasium kon illustre gemaakt worden, dat is bijzonder gemaakt worden, door er een bovenbouw voor hoger onderwijs aan toe te voegen met hoogleraren als docent. In Maastricht waren dit het Jezuïetencollege en het Latijns Lyceum. In het geneeskundeonderwijs aan deze scholen had een voorbereidend propedeutisch karakter. Het vervolgonderwijs vond in die tijd plaats in gildeachtige structuren waarbij men de volgende fases kon onderscheiden. Die van leerling, gezel en meester, waarbij men het vak leerde door het af te kijken van de meester en het vervolgens na te doen. U ziet dit in deze ets uit 1614 van het Rotterdamse Gilde van Chirurgijnen vrij weergegeven, waarbij de meester een onderbeensamputatie verricht en de gezel en de leerling toekijken.
Het eerste belangrijke markeringspunt in de geschiedenis van het medisch onderwijs treffen we aan rond 1910 met het uitkomen van de Flexner en korte tijd later de Welsh-Ross en Goldmark rapporten over de structurering van het onderwijs in de gezondheidszorg in de Verenigde Staten. Deze rapporten hebben er ook in Europa toe geleid dat het medisch onderwijs geacademiseerd werd in universiteiten met een verschuiving van op de praktijk gebaseerd naar op kennis gebaseerd onderwijs. Een volgende mijlpaal was de invoering van het probleemgestuurd onderwijs in de jaren 70. Kenmerkend voor het probleemgestuurd onderwijs is dat de student centraal staat en dat in kleine groepen een academisch of klinisch probleem bestudeerd wordt. Deze universiteit heeft van meet af aan deze ontwikkeling omarmd en verder ontwikkeld. En zij heeft daarmee internationaal een toonaangevende rol gespeeld. Tot slot hebben we rond de eeuwwisseling de ontwikkeling naar het competentiegericht onderwijs meegemaakt. Daar wil ik graag met u nu nader op ingaan voor wat betreft de medisch-specialistische vervolgopleidingen. Voor 2005 waren deze vooral gericht op het verkrijgen van medische vaardigheden. De opleidingen waren weinig gestructureerd en er werd weinig gedaan aan formatieve dan wel summatieve toetsing. De opleidingen waren vooral intern georiënteerd, waardoor de kwaliteit van de opleiding onderling nog anders kon wisselen. Dit alles overziens zouden we kunnen veronderstellen dat dit aanleiding gegeven zou kunnen hebben tot een minder goed functionerende dokters en vervolgens ook tot een mindere kwaliteit van de gezondheidszorg. Toch blijkt dat mee te vallen. Want als we namelijk kijken naar de kwaliteit van de medische gezondheidszorg in Nederland, dan staan we vanaf 2008 op de eerste plaats van de European Health Consumer Index, een index die de kwaliteit van zorg beoogt te meten. U ziet hier Nederland helemaal rechts staan. Bovendien wordt dit bereikt voor kennelijk een schappelijke prijs. Want als we kijken naar alleen de kosten voor de curatieve gezondheidszorg, dan treffen Nederland pas op de achtste plaats aan. Dat de kosten in Nederland in totaal toch de hoogste zijn in Europa, komt vooral door de uitgaven aan de niet-curatieve zorg. Gelet op het voorgaande zou men zich de vraag kunnen stellen, was de vernieuwing van de opleiding met alle aandacht voor de niet-medische competenties dan wel nodig? Deden we het als opleiders voor die tijd al niet intuïtief goed? Was de vernieuwing van de opleiding dan toch niet meer oude wijn in nieuwe zakken? De titel die ik wellicht enigszins provocatief aan mijn oratie heb meegegeven en die sommigen ons willen laten doen geloven. Ik heb er dan ook een groot vraagteken aan toegevoegd, omdat we naar mijn mening deze vraag volmondig met nee moeten beantwoorden. Ik zal dat in mijn verdere betoog toelichten. Dat deze modernisering toch hard nodig was, had te maken met verschillende factoren. Allereerst een veranderende maatschappij. De patiënt is mondiger geworden, heeft meer kennis, onder andere door toegang tot het internet, en er is een evidente vraag naar het afleggen van verantwoording van ons handelen. Verder maakt de toename van de levensverwachting dat het aantal patiënten met vaak meerdere chronische aandoeningen zal toenemen. Al deze ontwikkelingen zorgen ervoor dat er een groter beroep gedaan zal worden op onze niet-medische vaardigheden, zoals communicatie en maatschappelijk handelen. Vervolgens, veranderingen in het medisch domein zelf. Ten opzichte van vroeger zijn de behandelmogelijkheden enorm toegenomen. Ze zijn complexer en er is een toenemende centralisatie van bepaalde behandelingen. Dit vereist van artsen dat zij veel meer dan voorheen met elkaar moeten samenwerken, niet alleen binnen het ziekenhuis, maar ook in netwerken buiten het eigen ziekenhuis. Immers, als organisaties en mensen niet goed met elkaar samenwerken, kan men geen optimaal resultaat verwachten. En dat geldt niet alleen voor het ziekenhuis. Zoals u dit filmpje vrij ziet samengevat. Dit domein, ons domein, is tegenwoordig ook zo snel in beweging dat dokters meer nog dan voorheen moeten leren zichzelf bij te blijven scholen. Om up-to-date te kunnen blijven, om zo verantwoorde zorg te kunnen blijven verlenen. Deze competentie van een levenslang leren is dan ook voor elke arts mijns inziens een must geworden. Tot slot is ook de dokter zelf veranderd. De huidige generatie heeft andere werkvrije tijdbehoeftes en er is toenemende feminisering van het beroep. Dit alles vereist andere vaardigheden.
Bijvoorbeeld, hoe zorgen we voor de continuïteit van zorg indien de part-time werkende dokter niet meer de continue factor is voor de patiënt en er dus meer overdrachtsmomenten zijn met potentieel meer mogelijkheden tot verlies van essentiële informatie. Al deze veranderingen dragen ertoe bij dat van de huidige arts veel meer verwacht wordt dan het hebben van adequate medische vaardigheden alleen. En dat er nog steeds verbetering mogelijk is, mogen onder andere ook blijken uit de volgende observaties. De gebleken praktijkvariatie in Nederland, waarmee bedoeld wordt dat zonder duidelijke reden er grote verschillen waarneembaar zijn in aantallen ingrepen per regio. Als voorbeeld ziet u hier de praktijkvariatie voor hernia-operaties weergegeven, waarbij in de meer donkergekleurde gebieden kennelijk veel meer operaties worden verricht dan in de meer lichtgekleurde gebieden. Dit duidt bepaald niet op een optimale uniforme zorg voor hernia-patiënten in Nederland. Verder nemen de klachten in de gezondheidszorg ook zeker niet af. Deze hebben in verreweg de meeste gevallen betrekking op problemen in de communicatie en of samenwerking, waarvan u hier een paar recente voorbeelden ziet die de landelijke media hebben gehaald. Dit besef heeft ertoe geleid dat er destijds door het Centraal College volop ingezet werd op een complete herziening van alle medisch-specialistische volgopleidingen, met veel meer aandacht voor deze voor ons functioneren als arts belangrijke niet-medische competenties. Voor ik nu verder ga, is het voor een goed begrip noodzakelijk dat ik voor hen die hier niet bekend mee zijn, kort inga op hoe een en ander met betrekking tot de regelgeving voor wat betreft het opleiden en registreren van artsen in Nederland is geregeld. Het zal u duidelijk zijn dat dit van groot maatschappelijk belang is, omdat hierdoor voor de maatschappij gegarandeerd wordt dat men erop kan vertrouwen dat de arts waartoe men zich richt ook voldoende capabel is. In dit kader kunnen we onderscheid maken tussen enerzijds het regelgevende en anderzijds het handhavende orgaan. Voorheen hadden de drie verschillende bloedgroepen in de geneeskundige volgopleidingen, de medische specialisten, de huisartsgeneeskundige en de sociaal-geneeskundige beroepen hun eigen regelgevende en handhavende organen, respectievelijk de zogenaamde colleges en de registratiecommissies. De colleges zijn recent samengevoegd in het College Geneeskundig Specialismen, het CGS, en de registratiecommissies in de Registratiecommissie Geneeskundig Specialismen, het RGS. Het CGS nu doet voorstellen aan de minister van VWS met betrekking tot de eisen waar de medisch specialistische volgopleidingen aan moeten voldoen. Deze worden bij goedkeuring door de minister vastgelegd in een algemeen geldend deel een kaderbesluit en een specifiek deel het specifiek besluit dat alleen voor dat betreffende specialisme geldt. Na vaststelling van deze besluiten hebben deze kracht van wet. De Registratiecommissie Geneeskundige Specialismen, het RGS, is het handhavende orgaan dat aan de hand van de regelgeving van het CGS controleert of opleidingsinstellingen voldoen aan de eisen zoals vastgelegd in het kaderbesluit en specifiek besluit en of zij specialisten die klaar zijn met hun opleiding kan registreren als specialist en vervolgens of zij ook geherregistreerd kunnen worden na 5 jaar. Op deze wijze wordt zo goed mogelijk gepoogd aan de maatschappij te garanderen dat een arts voldoende bekwaam is om zijn beroep uit te oefenen. Als oud-lid en oud-vicevoorzitter van de voorloper van de RGS, de MSSC, heb ik in het afgelopen decennium veel mogen leren van het visiteren en beoordelen van opleidingen. Met dit systeem hebben we een redelijk uniek systeem in de wereld. We zijn namelijk een van de weinige landen in Europa die een wettelijk verplicht systeem voor nascholing hebben. U ziet dat hier weergegeven in de lichtblauw gekleurde landen. En een systeem voor herregistratie. Alleen de roodgekleurde landen hebben een wettelijk verplicht systeem voor herregistratie. Nu wil ik met u terugkeren naar de herziening van de medisch specialistische volgopleidingen. Duidelijk was dat er in de opleidingseisen naast de aandacht voor de medische vaardigheden meer aandacht moest komen voor de niet-medische vaardigheden. Daarbij heeft men zich internationaal georiënteerd en kwam men al snel uit bij een initiatief dat in 1993 in Canada gestart was, het zogenaamde CAMETS-initiatief van de Royal College of Physicians and Surgeons in Canada, waarbij CAMETS staat voor Canadian Medical Education Directives for Specialists. Aan medewerkers in de gezondheidszorg en de bevolking werd gevraagd welke vaardigheden artsen zouden moeten bezitten.
Dit leverde 7 kerncompetenties op die u in deze bloem vrij ziet samengevat. Namelijk medisch handelen, samenwerking, communicatie, maatschappelijk handelen, organisatie, professionaliteit en wetenschap. In 2005 werden deze kerncompetenties nog eens geherdefinieerd en momenteel is men met een update voor 2015 bezig. Besloten werd dit raamwerk voor de Nederlandse situatie over te nemen. Daarmee werden deze generieke niet-medische competenties opgenomen in het kaderbesluit en zo geldend voor iedere medische specialistische volgopleiding. Vervolgens diende de wetenschappelijke vereniging van alle specialismen hun specifiek besluit en opleidingsplan te herzien, waarin heldere eindtermen benoemd moesten worden, niet alleen in het medisch domein, maar ook voor de niet-medische competenties. Als voorzitter van het concilium heb ik voor de longgeneeskunde mogen meewerken aan deze vernieuwing van de opleiding tot longarts. Zo ontstond het competentiegerichte opleiden, waarbij de nadruk bleef liggen op het goede van het verleden, namelijk het verkrijgen van medische vaardigheden door het leren op de werkplek, maar nu wel met een adequate, vooral formatieve feedback en voldoende aandacht voor de niet-medische competenties. Als we nu het leren onder de loep nemen, dan kunnen we volgens Miller verschillende niveaus onderscheiden. Die we op verschillende manieren getoetst kunnen worden. We onderscheiden daarbij het kennisniveau, het weten hoe niveau, het niveau van het voordoen hoe het zou moeten en het echte uitvoeringsniveau. Het in de praktijk bij een echte patiënt laten zien hoe het moet. Dit laatste is in onze opleidingen uiteraard vooral van belang. We hebben natuurlijk niets aan een dokter die je precies kan vertellen hoe je een blinde darmoperatie zou moeten uitvoeren, maar diezelfde handvaardigheid daarvoor niet bezit. Vandaar dat toetsing op dit laatste niveau vooral plaatsvindt door middel van het uitvoeren van een verplicht aantal klinische praktijkbeoordelingen en beoordeling van technische vaardigheden. Daarbij is het van belang dat we ons realiseren dat één beoordeling natuurlijk geen natuurgetrouw beeld kan geven van de werkelijkheid, maar dat vele beoordelingen tezamen vaak wel een goede validiteit hebben. We kunnen dit vergelijken met het aantal pixels waarmee een foto wordt afgebeeld. Hoe meer pixels, hoe beter het beeld. Daarnaast wordt er jaarlijks verplicht een kennistoets afgenomen. Dit alles dient vastgelegd en geaggregeerd te worden in een persoonlijk portfolio, waarmee de opleider en de assistent in opleiding, tegenwoordig AIOS genoemd, de voortgang in de opleiding kunnen beoordelen en op grond daarvan nieuwe doelen kunnen uitzetten. Een voorbeeld hiervan ziet u in dit spinnenweb weergegeven, waarbij alle beoordelingen van een bepaalde competentie zijn samengevat tot een gemiddelde en dit ook vergeleken kan worden met het gemiddelde van de groep. We kunnen dan in één oogopslag zien hoe een AIOS functioneert. Als we dit nu vergelijken met het opleiden van voor 2005, dan kunnen we de belangrijkste veranderingen als volgt samenvatten. In tegenstelling tot de situatie van voor 2005 zijn de eindtermen en toetsingscriteria nu helder beschreven, is de gegeven feedback meer specifiek, wordt er nu expliciet aandacht besteed aan de niet-medische competenties, is de opleidingsduur door het competentiegerichte opleiden in principe flexibel geworden en is de docentrol helderder beschreven. Al met al dus zeker geen oude wijn in nieuwe zakken. Maar eerder een evidente vernieuwing van het opleiden, waardoor in de toekomst een betere borging van de kwaliteit van de medisch specialist mogelijk is geworden. Tot zover de landelijke ontwikkelingen. Maar nu naar de praktijk. Hoe zijn wij als opleiding longgeneeskunde in het Catharina ziekenhuis gevaren? Midden jaren 90 hebben wij als maatschap de opleiding als een van onze speerpunten in ons beleidsplan opgenomen. Waarbij we 3 belangrijke onderdelen hebben onderscheiden, namelijk het leren op de werkvloer, het geven van niet-patiëntgebonden onderwijs en wetenschappelijk onderzoek. Door drukte op de werkvloer bleek het moeilijk om invulling te geven aan deze laatste 2 onderdelen. Om deze zaken toch goed mogelijk te maken, hebben we er daarom bewust voor gekozen tot een uitbreiding van de maatschap. Hierdoor werd het mogelijk een compleet onderwijscurriculum te implementeren en kon het wetenschappelijk onderzoek vorm krijgen. Dit laatste heeft geleid tot een 6-tal promoties mede geïnitieerd
vanuit onze afdeling. Dit heeft tevens geleid tot een bestendige onderzoekslijn naar COPD en osteoporose in samenwerking met de afdeling longgeneeskunde van het MUMC onder leiding van professor Wouters, verbonden aan deze universiteit, en waaraan later toegevoegd is professor Van den Berg, ook verbonden aan deze universiteit en het Vicurie ziekenhuis in Venlo, en professor McNee vanuit de Universiteit van Edinburgh. Op een van deze onderzoeken wil ik graag met u wat later ingaan, omdat het fraai het belang van een aantal niet-medische competenties illustreert. In 2013 promoveerde aan deze universiteit Annelies Lucas op haar onderzoek naar de effecten van de ondersteuning van een astma-COPD-dienst voor de huisarts bij de diagnostiek en behandeling van astma- en COPD-patiënten in de eerste lijn. In haar onderzoek toonde zij aan dat wanneer de longarts de gegevens van het longfunctieonderzoek combineert met het klinisch beeld van de patiënt, dat hij schriftelijk toegezonden kreeg, de conclusies van deze beoordeling valide zijn en goed overeenkomen met die van een echte live beoordeling door de longarts, zoals bij een echte consult. Ook wanneer het volgende advies gegeven werd: er wordt een discrepantie gevonden tussen de longfunctiebevindingen en de klachten, denkens aan een andere diagnose, en dat was in meer dan de helft van de beoordelingen het geval, dan bleek in 64% van de gevallen dit te leiden tot een relevante alternatieve of bijkomende diagnose. Dat dit vaak voorkwam, behoeft geen verbazing. Immers vrijwel alle longziekten presenteren zich met klachten van hoesten, sputum opgeven en of kortademigheid. Maar dat hoeft zeker niet allemaal astma of COPD te zijn. Dit onderzoek illustreert een aantal belangrijke algemene aspecten die ook voor de medische opleidingen van belang zijn, namelijk: ten eerste het belang van het kunnen herkennen van de variatie die zich in de ziektebeelden kunnen voordoen. Immers slechts een minderheid van de patiënten zullen zich presenteren met precies dezelfde klachten zoals die in de leerboeken beschreven staan. En dit vereist een voldoende expositie aan de verschillende ziektebeelden op de werkvloer. Ten tweede het op peil blijven houden van de kennis van de pathofysiologie en het klinisch redeneren. Kunnen de bevindingen van het aanvullend onderzoek de klachten van de patiënt eigenlijk wel verklaren? Of is er misschien toch iets anders aan de hand dan het aanvullend onderzoek ons wil laten doen geloven? Ten derde het belang van een goede samenwerking tussen artsen, niet alleen in het eigen domein voor ons het ziekenhuis, maar ook buiten onze eigen domeinen, over deze grenzen heen. En ten vierde het belang van een goede reflectie op het eigen functioneren. Mijn ziens een eerste vereiste om een goede arts te kunnen zijn. Immers zonder deze eigenschap zullen we onszelf nooit kunnen verbeteren. Dit wordt ook vrij geïllustreerd aan een patiënte die ik 2 maanden geleden op mijn polykliniek zag in verband met kortademigheidsklachten die ze sinds 2 maanden had. De huisarts had longfunctieonderzoek gedaan, dat paste bij de diagnose COPD, en had haar met de daarvoor bestemde medicatie behandeld. Dit had echter onvoldoende effect op haar klachten, en volgens de richtlijn COPD zou patiënten dan in aanmerking komen voor longrevalidatie. Omdat er echter een discrepantie bestond tussen de ernst van de klachten en de ernst van de gevonden longfunctiestoornissen, werd patiënten verwezen voor verdere diagnostiek. Deze dia laat u zien wat er met patiënten aan de hand was. Stolsels in de longslagaderen, longembolieën dus. Na behandeling hiervan verdwenen haar klachten en deze casus laat u duidelijk het belang zien van een goede reflectie, namelijk: klopte mijn eerste diagnose eigenlijk wel, en het belang van een goede samenwerking tussen huisarts en longarts. Was deze er niet geweest, dan was het maar de vraag of deze patiënte dit later nog had kunnen navertellen. Dan wil ik nu met u overgaan naar wat de vernieuwing van de medisch specialistische volgopleiding heeft betekend voor het ziekenhuis als opleidingsinstelling. Immers opleiden doe je als vakgroep niet alleen, ook de instelling heeft een belangrijke voorwaardescheppende functie. Zoals al eerder aangegeven bestond er een systeem van externe visitatie door de MSSC, nu de RGS, om er zeker van te zijn dat opleidingen aan de vereisten, zoals vastgelegd in het kader in het specifiek besluit, voldeden. Dit systeem van visiteren en controleren had nogal eens een zogenaamde varkenscyclus tot gevolg, waarbij opleidingen net een jaar voor de geplande visitatiedatum de puntjes weer op de i gingen zetten, waarna na de erkenning alle goede intenties veelal weer verflauwden.
Daarom zijn wij eind jaren 90 begonnen met het opzetten van een intern auditsysteem. Mijn oud-collega Rob Schipper was een van de initiatiefnemers daarvan. De grondgedachte daarbij was dat het zo zou moeten zijn dat er een intrinsieke wil bestaat om jezelf continu te verbeteren. Volgens een PDCA, een Plan, Do, Check, Act-cyclus. Uiteindelijk heeft dit geresulteerd in jaarlijkse evaluaties van onze opleidingen volgens een vast patroon, zoals u hier ziet weergegeven. Alle opleidingen worden tenminste 2 maal per jaar beoordeeld met verschillende instrumenten. Op grond van deze beoordelingen dienen de opleiders samen met de AIOS vervolgens verbeterplannen op te stellen en uit te voeren. Daarnaast zijn er cursussen ontwikkeld voor de assistenten om met name invulling te geven aan de ontwikkeling van de niet-medische competenties en cursussen voor opleiders om hen te trainen in de vaardigheden van het opleiden. Ter ondersteuning van de ontwikkeling van de medische handvaardigheden werd een skillslaboratorium ingericht waar assistenten de handvaardigheden kunnen oefenen alvorens deze te verrichten bij de patiënt zelf. Dit heeft een belangrijke bijdrage geleverd aan de patiëntveiligheid en onder de bezielende leiding van Jack Jakimowicz en later ook Ad Hendricks heeft dit geleid tot inmiddels 8 afgeronde promotieonderzoeken naar de effecten van dit simulatieonderwijs. Een laatste ontwikkeling zijn de teamtrainingen die nu onder andere op de intensive care en de eerste hulp regelmatig verricht worden en vooral beogen de samenwerking en daarmee de patiëntveiligheid in acute situaties te bevorderen. Om alle onderwijskundige vernieuwingen verder in goede banen te leiden en opleiders daarbij te ondersteunen, werden in veel opleidingsziekenhuizen onderwijskundigen aangesteld waarmee eindelijk onderwijskundige expertise ingebracht kon worden in de medisch-specialistische vervolgopleidingen. Dan wil ik nu overgaan op de regionale ontwikkelingen. In 2005 verscheen het NFU-visiedocument Oorzaak en Gevolg, waarin de visie van de Nederlandse Federatie van Universiteiten werd neergelegd met betrekking tot het opleiden van artsen in de initiële fase en de fase van de medisch specialistische volgopleidingen. Dit heeft geleid tot 8 onderwijs- en opleidingsregio's, hoorregio's, gecentreerd rondom de universitaire centra. Zo ontstond ook het Oor Zuidoost-Nederland, Oorzon, rondom het MUMC. In haar visiedocument van 2006 wordt aangegeven dat het streven is van de Oorzon om te komen tot een regio waarin optimaal samengewerkt wordt voor wat betreft de zorg voor de patiënten in de regio, de opleiding van de artsen en het wetenschappelijk onderzoek. Dit alles onder het motto: niemand heeft alles, samen hebben we veel. Het vroeg initiëren van wetenschappelijk onderzoek tijdens de opleiding werd daarbij als speerpunt benoemd, waarbij er naar gestreefd zal worden tenminste 20% van de AIOS gepromoveerd te krijgen voordat zij klaar zijn gekomen met hun opleiding. Op de lange termijn kan op deze wijze een academische gezondheidsregio ontstaan, met een samenhangend geheel van opleidingen en waar mogelijk gezamenlijke onderzoekslijnen gerealiseerd kunnen worden. Uit een onderzoek van onder andere Peters, de voorzitter van de Raad van Bestuur van het MUMC, die heeft gekeken naar de kwaliteit van het medisch-wetenschappelijk onderzoek van UMC's en perifere opleidingsziekenhuizen in de periode van 1998 tot 2010, blijkt ook dat daar waar samengewerkt wordt tussen perifere opleidingsziekenhuizen en UMC's, de kwaliteit van het onderzoek omhoog gaat. Inmiddels is er een nauwe samenwerking tussen de verschillende opleidingsklinieken op gang gekomen, wat onder andere geleid heeft tot een regionaal kwaliteitszorgplan voor de opleidingen, regionale opleidingsplannen en onderlinge visitaties. Uit het voorgaande blijkt dat er veel is gebeurd met het oog op het verbeteren van de kwaliteit van in de medisch specialistische volgopleidingen. Dat roept de vraag op: hoe doen we het nu eigenlijk? Uit een recente enquête van de projectgroep Modernisering van de medische vervolgopleidingen onder opleiders is gebleken dat er veel geklaagd wordt over de bureaucratie van het nieuwe opleiden en dat er niet altijd voldoende aandacht is voor de niet-medische competenties. Voor wat betreft de bureaucratie, deze betreft enerzijds het vele papierwerk, soms tot meer dan 1000 pagina's, wat voor externe visitaties moet worden ingevuld, en anderzijds
De genoemde verplichte evaluaties van de AIOS waarbij men sterk het gevoel heeft dat het belangrijker is dat men de geëiste aantallen haalt dan dat er gekeken wordt naar de inhoudelijke kwaliteit ervan. U ziet hier een overzicht van de verplichte evaluaties van een van de medisch specialistische vervolgopleidingen. Dat de kwaliteit van de gegeven feedback in onze opleidingscultuur voor verbetering vatbaar is, is ook gebleken uit een onderzoek van Christopher Watling, in januari van dit jaar gepromoveerd aan deze universiteit op zijn proefschrift Cognition, Culture and Credibility. Hij vond dat wil feedback geloofwaardig zijn en daarmee betekenisvol zijn voor de AIOS, dit afhangt van verschillende factoren. Ten eerste persoonlijke factoren waarvan reflectie er één is. Hoe verhoudt de gegeven feedback zich met de eigen perceptie? Is de AIOS het ermee eens of niet? Als namelijk de feedback niet resoneert met de eigen reflectie, dan is de kans groot dat er geen leereffect van uit zal gaan. Van factoren van de gegeven feedback zelf. Komt de feedback authentiek over en snijdt deze hout? Maar al te vaak komt het voor dat de gegeven feedback namelijk te algemeen en niet specifiek genoeg is. Zoals bijvoorbeeld je kennis kan nog verbeterd worden. Wat natuurlijk altijd het geval zal zijn. Verder bleek er vaak geen actieplan en follow-up moment gekoppeld te worden aan de feedback. Met als gevolg een kleinere kans op een leereffect. Ten derde hangt de waarde van de gegeven feedback ook af van de cultuur waarin deze gegeven wordt. Vergeleken met bijvoorbeeld het onderwijs op het conservatorium, waar het normaal is dat er continu feedback gegeven wordt door directe observatie en door een persoonlijke leraar waarmee men een vertrouwensband heeft kunnen opbouwen, is dit in de geneeskunde vaak niet het geval. Feedback wordt namelijk lang niet altijd gegeven naar aanleiding van een directe observatie en doordat men stages loopt op verschillende afdelingen en vaak ook nog in verschillende ziekenhuizen, worden langdurige opleider-AIOS-relaties zeker niet bevorderd. Hij pleit er dan ook voor om een verandering in de opleidingscultuur te bewerkstelligen, waar het geven van direct geobserveerde feedback genormaliseerd wordt, AIOS-opleiderrelaties bevorderd worden, waar samen met de AIOS heldere doelen gedefinieerd worden en deze ook voorzien worden van een actieplan die opgevolgd worden. Daarbij moeten we ons, naar mijn mening, realiseren dat we continu aan het opleiden zijn. Ook als we geen formele feedback geven. Elk moment van de dag waar we contact hebben met of gedrag observeren van een AIOS zou als een opleidingsmoment gezien kunnen en misschien wel moeten worden. Op die manier kunnen opleider en AIOS zo optimaal mogelijk gebruik maken van de opleiding. Probleem is dat dit kan gaan wringen met de praktijk. Immers, vaak staat de volgende patiënt alweer voor de deur. We zullen dan ook moeten accepteren dat opleiden tijd kost en daar in de organisatie met van onze werkzaamheden rekening mee moeten gaan houden. Ik ben bang dat dat lang niet altijd het geval zal zijn. Vandaar ook dat de Accreditation Council for Graduate Medical Education in de VS, zeg maar de RGS in de Verenigde Staten, het CLARE, het Clinical Learning Environment Review programma, heeft geïnitieerd wat beoogt een effectieve en veilige leeromgeving voor de AIOS te bewerkstelligen. Tot slot liet Westerman in zijn onderzoek zien dat jonge klare specialisten zich met name op het terrein van de niet-medische competenties nog onvoldoende voorbereid voelden, hetgeen ook correleerde met de kans op het krijgen van een burn-out. Dit alles overziens zijn naar mijns inziens momenteel de volgende aandachtspunten te benoemen. Ten eerste de opleidingscultuur in de opleidingsziekenhuizen en de kwaliteit van de gegeven feedback. Dit vergt een verbetering van de opleiding van de opleiders als teachers. Momenteel bestaat deze in onze regio uit een basic clinical teaching cursus van 2 dagen en een basistraining toetsen op de werkplek van 1 dag. Als docent bij deze laatste cursus wil ik daar graag mijn steentje aan bijdragen. Overigens kan men zich afvragen of deze 3 dagen voldoende zijn om voldoende geschoold te worden als opleider. Persoonlijk denk ik van niet. En het zou me dan ook niet verbazen als dit in de toekomst nog eens aangepast zal gaan worden. De tweede, het verminderen van de bureaucratie rondom de opleidingen. Het RGS en CGS hebben daartoe al initiatieven ondernomen, hetgeen geresulteerd heeft in een visiedocument van handhaven naar verbeteren. In het kader hiervan is door het CGS en RGS een werkgroep ingesteld die het rapport kwaliteitszorg
voor de medisch specialistische vervolgopleidingen zal moeten gaan actualiseren, met als doel te komen tot een adequaat functionerend intern kwaliteitszorgsysteem voor deze opleidingen. Een en ander heeft als doel de kwaliteit van de medisch specialistische opleidingen intern te borgen en als dat het geval is, zo mogelijk de zwaarte van de externe RGS-visitaties te verminderen. Als lid van het CGS en deze projectgroep, die onder leiding staat van Albert Scherbier, wil ik mij daar graag voor inzetten. Ten derde zal er meer aandacht moeten komen voor de ontwikkeling van de niet-medische competenties van onze AIOS. Onze regio wil dat vooral doen door ons te focussen op doelmatigheid in zorg en opleiding. Inmiddels zijn de eerste stappen hiervoor al gezet. Samen met mijn collega, waaronder Laurens Stassen, Ida Heidegers, Scheltes van Luik en vele anderen in de Orzon, wil ik graag mijn bijdrage hieraan leveren. En ten vierde, het beter gaan monitoren van wat we nu eigenlijk beogen met onze opleiding. Namelijk het opleiden van specialisten die straks voldoende toegerust zijn op de taken die hen wachten. Daartoe hebben we een alumni-enquête ontwikkeld die we bij onze oud-AIOS ongeveer een half jaar nadat zij klaargekomen zijn met hun opleiding willen gaan uitzetten. Op deze manier hopen we van onze AIOS te horen in hoeverre zij zich, nu ze de praktijk hebben kunnen ervaren, adequaat voorbereid voelen op de uitoefening van hun specialisme en op welke terreinen de opleiding wellicht nog verbeterd kan worden. Tot slot wil ik kort ingaan op nieuwe ontwikkelingen die in de naaste toekomst voor ons liggen. Ten eerste, de korting op de opleidingsduur. Ingegeven door de noodzaak tot bezuinigingen had de minister het voornemen de duur van de medisch specialistische volgopleidingen te verkorten. Dit hoewel de duur van onze opleidingen op een gemiddeld niveau van dat in Europa liggen. Deze staaf representeert Nederland. Voor de longgeneeskunde zou een korting van de opleidingsduur van 6 naar 4 jaar voorgenomen zijn. Dit terwijl de European Respiratory Society nu net de eindtermen en het bijbehorend curriculum met een duur van 6 jaar heeft vastgesteld. En waaraan ook een Europees longartsenexamen is gekoppeld. Aan beide projecten welke mede ten doel hadden om een veilige uitwisseling van longartsen binnen Europa te kunnen borgen, heb ik mogen meewerken. Gelukkig is het tot een dergelijke uitzonderlijk grote korting, welke ons duidelijk tot een buitenbeentje in Europa had gemaakt, niet gekomen. Afgesproken is nu om een korting te halen door de competenties die studenten in het laatste jaar voor hun artsexamen opdoen in een zogenaamd schakeljaar, mee te laten tellen in de vervolgopleiding en de AIOS die sneller hun competenties halen gedurende de opleiding, sneller te laten doorstromen. Het is de bedoeling om op deze manier 80% van de AIOS zes maanden korting te laten behalen op de totale opleidingsduur in 2022. Om de progressie van onze AIOS beter te kunnen monitoren, zullen de Canadezen en Amerikanen in hun nieuwe opleidingsplannen waarschijnlijk de zogenaamde milestones gaan introduceren. Een milestone wordt daarbij gedefinieerd als een bepaald niveau in competentie dat de AIOS op een bepaald moment in zijn opleiding bereikt moet hebben. Hoewel het de bedoeling is hiermee de bureaucratie te verminderen, vraag ik me af of dat zal gaan werken. Immers, de internisten in de VS hebben vanuit de zes door hen gedefinieerde kerncompetenties inmiddels al meer dan 40 subcompetenties afgeleid, waaruit meer dan 140 te evalueren milestones zijn ontstaan. In Europa neigt men ertoe dit te gaan doen met behulp van de zogenaamde EPA's, oftewel Entrustable Professional Activities. Dit wordt gedefinieerd als een essentieel goed te omschrijven onderdeel van het specialisme. Bijvoorbeeld voor de gynaecologie die dit al hebben ingevoerd, de ongecompliceerde of de gecompliceerde bevalling. Door observaties in de praktijk wordt dan beoordeeld of en in welke mate men dit deel van het vak aan de AIOS kan toevertrouwen. U ziet in de bovenste balk de betekenis van de bekwaamheidsniveaus, in de eerste kolom de verschillende EPA's, hier thema's genoemd, en hier de eikmomenten waarbij aangegeven is welk bekwaamheidsniveau op welk thema de AIOS op welk moment in de opleiding behaald moet hebben.
Dit levert mijns inziens een overzichtelijker systeem van beoordelen op en voelt voor opleiders intuïtief ook natuurlijker aan. Op deze manier kunnen minder goed functionerende AIOS sneller geïdentificeerd worden, zodat daar sneller extra begeleiding op gezet kan worden. Verder is het van belang dat wij onze AIOS in de toekomst nog meer dan nu het geval is, gaan opleiden tot zelflerende professionals. Immers de maatschappij en de mogelijkheden voor behandeling veranderen zo snel dat de professional, om up-to-date te blijven, zich zal moeten blijven nascholen en aanpassen. Een adequate zelfreflectie en het kunnen ontvangen van feedback zijn daarbij onmisbare eigenschappen. Waarschijnlijk zal een dergelijke eis, het regelmatig deelnemen aan evaluatie van en reflecteren op het individueel functioneren en het ontwikkelen en bijhouden van een persoonlijk ontwikkelingsplan door het CGS aan de nieuwe herregistratie-eisen worden toegevoegd. Tot slot heeft een internationale groep experts zich gebogen over noodzakelijke toekomstige ontwikkelingen in het medisch onderwijs, dit mede gelet op de bedreigingen die er op ons afkomen, zoals nieuwe infectieziekten, milieuvervuiling en toenemend risicovol gezondheidsgedrag. En dat in een tijd van snelle demografische en epidemiologische veranderingen. Bovendien wordt de gezondheidszorg steeds complexer en kostbaarder, zodat het in de toekomst waarschijnlijk onmogelijk zal worden, als er niets verandert, aan de zorgvraag te kunnen blijven voldoen. Gebleken is dat daar waar artsen betrokken zijn bij de organisatie en het management van de zorg, deze zorgsystemen beter functioneren. Daarom postuleren zij dat we in de toekomst ook artsen zouden moeten opleiden tot zogenaamde enlightened change managers, verlichte veranderen managers, mensen die verder kunnen denken dan hun eigen vakgebied en instelling, specialisten met een breed maatschappelijk perspectief en een groot maatschappelijk verantwoordelijkheidsgevoel. Samenvattend heb ik u geschetst welke grote veranderingen zich in de afgelopen jaren hebben voorgedaan in de medisch specialistische vervolgopleidingen. In korte tijd zijn we erin geslaagd het competentiegericht opleiden vorm te geven. Zeker geen oude wijn in nieuwe zakken. Eerder het op tijd ontkurken van een goed gerijpte wijn. Een verandering die nodig was om ook in de toekomst kwalitatief goede medisch specialistische zorg te kunnen blijven bieden. Maar we zijn er nog niet. Met name de opleidingscultuur binnen de ziekenhuizen, de ontwikkeling van de niet-medische en van levenslang leren competenties kan nog verbeterd worden. Daarnaast dient de invulling van de rol van de specialist als change manager en de ontwikkeling van onze regio naar een echte academische gezondheidsregio verder vormgegeven te worden. Tot slot biedt de instelling van deze leerstoel, die verbonden is aan de School of Health Professions Education, onder leiding van Kees van der Vleuten, de unieke mogelijkheid om de expertise die er op het gebied van het medisch onderwijs hier in Maastricht bestaat, verder te innoveren en te gaan implementeren in de medisch specialistische vervolgopleidingen, als mede de effecten daarvan te gaan onderzoeken. Ik beschouw het dan ook als een bijzonder voorrecht dat het mij gegeven is om in de naaste toekomst verder invulling te geven aan de kwaliteitsverbetering van de medisch specialistische vervolgopleidingen naast datgene wat mij bijzonder dierbaar is, namelijk de patiëntenzorg en de opleiding van onze nieuwe collega's. Tot slot nog een woord van dank aan een ieder die het mogelijk heeft gemaakt dat ik hier nu kan en mag staan. In het bijzonder wil ik noemen de leden van het college van bestuur van deze universiteit, van de raad van bestuur van het MUMC, in het bijzonder de decaan Albert Scherpier, van de raad van bestuur van het Catharinenziekenhuis en van het college van toezicht. Ik dank hen zeer voor het door hen in mij gestelde vertrouwen. Mijn opleiders en mijn latere maten, Kees Jansveld, Harm Goos, Rob Schipper, ik dank jullie voor de fantastische opleiding die ik van jullie heb gekregen. Piet Posmus, die mij enthousiast heeft weten te maken voor de wetenschap. Harry Krebolder, mijn promotor, en Luc de Witte, mijn co-promotor. Dank voor jullie begeleiding tijdens mijn promotieonderzoek. Veel heb ik van jullie mogen leren. Harry, ik denk nog met veel genoegen terug aan onze overleggen bij jou thuis, 's avonds. Gaan we overdoen. Miel Wouters en Joop van den Berg, dank voor de vruchtbare samenwerking in onze onderzoeken naar COPD en osteoporose. Miel Wouters en Erik van Haren, dank voor de plezierige
manier waarop wij gezamenlijk de opleiding longgeneeskunde in onze regio vorm hebben gegeven. Mijn huidige maten, Jacques Remers, Pascal Wielders, Ben van der Borne, Roland van Balkom en Hans de Beer. Dank voor jullie geduld met mij. Het opvangen van mijn vele afwezigheid in verband met mijn vele nevenfuncties. Alleen met jullie steun en hulp hebben we dit mogelijk kunnen maken. Wat ben ik blij om deel uit te mogen maken van deze maatschap. Verder mogen alle medewerkers van het Oorzonbureau, het bureau ONO van het Catharinenziekenhuis, de assistenten longgeneeskunde, alle medewerkers van de afdeling longgeneeskunde natuurlijk niet vergeten worden. Dank voor alle steun en samenwerking bij het streven naar het optimale in de opleiding. In de opleiding, zowel in de opleiding als de behandeling van onze patiënten. En tot slot de allerbelangrijkste in mijn leven. Mijn ouders. Bijzonder veel waardering heb ik voor hen, voor de wijze waarop zij er altijd voor mij en mijn 5 broers en zussen waren. Ons wel en wee altijd voorop stelden. En ons een veilige omgeving gaven waar we ons konden blijven ontwikkelen tot wie we nu zijn. Dankbaar ben ik dan ook dat mijn moeder deze dag nog kan en mag meemaken. Mijn kinderen, Anne, Wouter en Michiel. Trots ben ik om te zien hoe jullie je soms met vallen en opstaan weten te ontwikkelen tot heel bijzondere personen. Ieder met jullie eigen bijzondere kwaliteiten. En als allerlaatste, mijn allerliefste Anneke. Al meer dan 25 jaar samen en zonder jouw steun en begrip had ik hier niet kunnen staan. Woorden schieten tekort om te beschrijven wat jij voor mij betekent. Ik heb gezegd. Professor Smeenk, gefeliciteerd met deze inaugurele rede die ook heel wat aspecten van het onderwijsstelsel hier in Maastricht naar voren bracht, de geschiedenissen van enzovoort. Ik wil ook uw familie van harte feliciteren met deze nieuwe hoogleraar hier aan onze universiteit en uiteraard ook de vice-decaan van FHML met de nieuwe aanwinst van professor Smeenk en also de leden van het College van Toezicht. Dames en heren, deze zitting is bij deze gesloten. Ik wil u uitnodigen samen met de familie van professor Smeenk naar de receptie te gaan en daar de mogelijkheid hebben om hem ook persoonlijk te feliciteren.